Hoe kun je aan zoiets meedoen? Laat de ABOP en VAP alleen hun dingen doen. Jullie hadden, daarom zeg ik zeg het nogmaals. Het is zulke dingen gebeurd door hoogmoed. Hoogmoed en arrogant gedrag. Wanneer bepaalde mensen denken dat they know all of it, they know all about it, dan gebeurt zulks rommel. Komt door arrogant gedrag. En door dat gedrag wordt er ook niet gecommuniceerd. Niemand communiceert met elkaar. En daarom gebeurt zulke rommel. En mi no one man kon give me 6 of 9. No one man kon kormi. No one man kon give me 6 of 9. No one man kon kormi naar politiek staan. No one man aman dat nee bestaat. En Nederlandse taal. No one man no man from mi naar Nederlandse taal. Mi naar Holland migro. Nederlandse taal. Mi sabi Nederlandse taal van A tot Z. No one man kon kormi naar Nederlandse